Kira kasi, Kanisam. yeah, anisang. Hindi man na kanisam. Tidak ka kada o na abis ka. Kanisam nila ka. Yung sam na ay malakan ba? May kapat. O na ang libat niya o niya. Ano yung kanaan manadlang sa waya? Nagpat buwan lang tapos. As I know, Ntol. tol, may upa. Kasi yes wrong. Wrong. Second of what ka riyak. Lada kan. Mikir of kan. Mikir of what ka riyak. Yeah. Excuse me, bluggy noem nou iets daar. Ik moet nou daar aankomen. Bluggy zei, als het eerst zijn kinders goed geweest, en toen het ons mijn kinders goed geweest. Wat doet een bluggy aan? Nee, ik wil maar toe. Toen ik samen omwerk, toen ik me zo vrouwen kunnen. Ja, Die me nog wat jonger gaan. yes. Hij werd hem dol. Ja, toen de ene vrouw van, toen kwam aan me toe kunnen. Toen werk was wie me zo zat. En ons gewerkt samen. Die andere hadden de harapjes van. Habis ilan ons weer. En zo jullie je kinders goed gemaakt. Ja, Zo, zo is wat- het nog goed gemaakt. Wat eigenlijk opsom dat die mensen in die zie het geleverd, denk ik. Ja. Ons Ja. gewoon voorzien.